Dat is de eerste man die 28 maart. Oké. En dit ben ik tevens gelijk de naam wie de nou op camera ben. Jeroen, vertel eens, waar komen er? Ja, Sipke komt. We hebben rappers dit keer. Frugast en Unabomber, Reiziger, Skraal, Jan Nauta, Jet Izer. Hebben ik, 24 hier. Ja, te gek, hè? Dat wordt een leuk feestje. We hebben snel een Up op de Repeat. Daar komt een winnaar uit. Die maakt het festival Ierpenie op Peerskemandi. Griets en Griezen, Ljouweren, de band Adrie de Boer, Wijma van der Werf, Sjoerd en Sieberijn, NMB, Thieris van Grunterp, Bruno, mooi band. En presentatie trots een collega, Femke. Ja, Femke wel. Ja, zeker. Immer fitte Femke. Mooi listje zijn, jongens. Ja, zeker. Ja, Pieter had zich best goed verdiend. Ja. Elke keer natuurlijk even ziekje. Er was net een volle herhalingen, maar er was eens wat nice ertussen. Hoe moeilijk of hoe makkelijk is het op dit stijl? Ja, het ging dit hier wel heel makkelijk. Maar we zouden, ja, dat is tijd van naaien onwas natuurlijk. En dat is best wel onderhand dit hier. Want dan hebben we Griets en Griezen voor de eerste buus. Reizigers dit voor de eerste buus. Dus we zijn, ja, Sjoerd, Sibro en ik. Dus we zijn best wel blij dat er nog wel Friese artiesten nog steeds binnen en wie er nooit op Arpo spelen. Hè. Maar de onwas is natuurlijk wel steeds, het wordt steeds minder. Ja, is dat wat merk? Ja, dat is, ja, we begrijpen vaak waarom op de oude generatie natuurlijk, wat hartstikke leuk is. Maar ja, je wil ook eens wat oors. En ik denk dat we daar toch dit hier wel een hele mooie line-up hebben. Ja, nee, absoluut. Spreekt ik absoluut hoor. Hetzelfde als vrienden hier met podia en dat soort dingen. Of hij bijvoorbeeld nog thema's of orenzaal. Wel wat meer dwam met de oorklaring, dus daar hebben we wat mee bezig. We hebben een nieuwe tinten, mooie naam, tongertinten. Tongertinten. De tongertinten is toch goed. Ik viel wat onkomen. Ja, dat werd het leuk feest inderdaad. Ja, wat huddere klanken neem ik aan. Ja, dat denk ik wel inderdaad. Trof Facebook is dat al hier betacht. De meesten hebben we vregen en wie al hier nam. We kennen wel 20 jaar vooruit zoveel naam hebben we over nieuwe tinten. Ja, wat weer een leuk feestje. Ongelooflijk. We zitten net van de hoeveelste keer iPop is. Maar het leeft nog steeds vol, hè? Gelukkig wel. Wow, neem eens uniek. Ja, nou ja, het is natuurlijk voor de zoveelste kerel dat we Arpo doggen. Maar ja, ik ben er trots op dat het nog steeds zo lang trok is. En dat het, wij hebben een hele leuke ploeg nou ik. We hebben een heel soort nieuwe bestuursleden weer. En er zijn soort ideeën en het is erg leuk. Ja, het is een begrip. Echt net voor de eerste keer dus. Maar nog steeds weet de jeugd het paard wel degelijk naar Nederland te vinden. Hè? Ja, het is onvoorstelbaar hoeveel onwas eigenlijk van de jonge jeugd er is. Ik ben dan voornamelijk bezig met internet en ik met Facebook. En het grootste doelgroep op Facebook ben vrouwen tussen de 16 en 24. De meester. Dat vinden wij helemaal niet erg natuurlijk. Nou wordt het helemaal druk. Ja, inderdaad. Nee, maar het bloot gewoon van onderop toch groeien. En ja, het bloot ook een beetje een reunie natuurlijk. Dus de oudere mensen kom ik. Ja, maar is toch leuk met z'n allen. Ja, absoluut. Ja, het gaat hartstikke mooi, vind ik. Verkeer, waarmee begint hij? Mooi. Morgen. Ja. Maar dat kost je? Zandje en heel, ik het zo zeg. Ja. Ja, van Sanlist. Nou, inderdaad, dat is niks. En Snoin hebben we op de buurt natuurlijk. Ja. Vertel even. Nou, dat is in Tromp, hier in Ljouwert. En de commissarisbands, en daar is dus een van die gaat het winnen en die hielp het op festival. Dit zou uit de holle. Waar? Nee. Nee. Oké, gewoon even zien. En, nou, Zit wel op je site, iPop? ja, het staat een link naar Facebook staat het daarop. En het begint om 1 uur, dus iedereen is welkom. Het is gratis, dus hoe mooi kan het wezen?